Een mijlpaal voor hockeyclub Dokkum. Na 4 jaar is het nieuwe hockeyveld op het Tolhuispark voor het eerst in gebruiknaam. En daar is elke een wies mee. Ja, tegenvliet. Ik ben ontzettend grutske met Tolhuispark en dus zeker ik met de opening van dit veld. Geweldig. Het had wat forten in de jaren, maar het is nu eindelijk los. Dat klopt. Ja, het het even door, maar ik ga steeds meer van, we zijn er ook dwaan in Tolhuispark en wat ziet het er mooi uit. Dus we zijn eindelijk z'n vier. Dus we zijn over 4 jaar erbij. En we kunnen eigenlijk zeggen dat het precies 4 jaar is dat hier nou een veld leidt en dat we hier hockey kunnen. En dan zo'n vogelvlucht in zo'n kwarte tijd. Ja, machtig. Super mooi om te zien. Er is heel veel enthousiasme. We hebben een heel goed momentum waar we nou mee z'n inzitten. We hebben enorm volle vrijwilligers die de schouders eronder zetten. Het is een boppenslag voor hier, voor us. En ik denk zeker voor Sport en Dokkum. Ja. We hebben Joert wat wisselvallig waar, maar we gaan voor zinnen, of niet? We gaan zeker voor zinnen. We hebben 4 seizoen Joert al gewoon in 1 dag. Maar we hopen inderdaad dat de zin altijd zien blijft.